GAD Gooi en Vechtstreek in Krailo, in Hilversum. Dit is de plek waar al het huisvuil uit de hele regio terechtkomt. Het wordt opgehaald met de vuilniswagens en hier overgeladen. Dit is de plek waar het restafval binnengebracht wordt. Het restafval is de inhoud van de grijze kliko's. De GAD die start 11 november met de grote actie 100, 100, 100. We gaan proberen om 100 huishoudens in 100 dagen 100% restafval vrij te krijgen. Of dat gaat lukken, nou, dat is de vraag. Het zou moeten kunnen. Ik ga vandaag een dagje op pad met een vuilniswagen en ik ga de grijze kliko's vandaag legen. Huizen. Ik sta op auto 155 van de GAD Gooi en Vechtstreek. Ik heb zojuist mijn eerste meters als vuilnisvrouw, maar belader gemaakt. Ik moet zeggen, het best pittig. Die bakken zijn zwaar. Sommige zijn trouwens ook half leeg. Het viel me ook op dat er af en toe ook nog glas in zat. Ik zag bakken met tuinafval. Volgens mij is dat niet de bedoeling, want dit zijn de grijze kliko's en dat moet restafval zijn. En dat is precies het afval wat de GAD graag heel erg wil verminderen. Nou, er is nog wel wat werk aan de winkel, want mensen scheiden nog niet helemaal zoals het zou moeten. Maar ik vind het werk echt lekker buiten. Het zonnetje schijnt. Ah, ik ben op pad met Hampie vandaag. Die doet het al 29 jaar en die zou ook echt niet op kantoor willen zitten. Ik ga weer door. Ik moet nog heel veel kliko's legen vandaag, dus ik ga mijn best doen.